Binnenkort krijg je een gesprek met de jeugdverpleegkundige van jouw school. Hij of zij wil graag van jou horen hoe het met je gaat. Misschien ben je wel ergens onzeker over of zit je al een tijd met bepaalde vragen. De jeugdverpleegkundige voert dit gesprek met jou aan de hand van deze driehoek. Jij mag bepalen over welke onderwerpen jij het wil hebben. Je kunt praten over dingen die goed gaan en over dingen die minder goed gaan. Misschien wil je het hebben over moeilijk in slaap vallen. Is wat ik voel wel normaal? Hoe lang word je? Ben je te dun of te dik? Misschien word je wel gepest. Is dit je eerste gesprek op de middelbare school? Dan gaan we je ook wegen en meten. Dat doen we gewoon met kleren aan. En natuurlijk mag je al je vragen stellen. Er bestaan geen gekke vragen. De jeugdverpleegkundige heeft beroepsgeheim. Hij of zij zal nooit zomaar iets met je ouders of leerkracht bespreken. Vind je het toch te spannend? Je kan altijd via jouwggd.nl anoniem ook je vragen stellen.